we gingen omdenken. Maar dat gingen we in het begin denk ik helemaal niet zo. Die eerste paar maanden vond ik heel vermoeiend en heel frustrerend en heel verwarrend. Ik vond het echt een lastige tijd, omdat wij hadden niet meteen een antwoord op de vraag die er eigenlijk voor lag. We zijn daardoor denk ik niet in paniek geraakt. Soms is het ook goed om even te denken, gewoon even rustig ademhalen en bekijken van wat je dan wel kan doen. Maar het heeft wel een paar maanden geduurd voordat we dat antwoord zeg maar, voor ons gevoel geformuleerd hebben. En toen zijn we ook hebben we denk ik heel veel in een hele korte tijd kunnen initiëren. En zijn er denk ik ook een aantal dingen ontstaan die denk ik echt waardevol voor de toekomst zijn. En dat dat dan gezien wordt en gewaardeerd wordt en wordt omgezet in een nominatie, dat mijzelf doet dat wel wat. Eigenlijk zijn het te veel projecten om op te noemen. Van teachers tot traplab, van het ondersteunen van lokaal talent tot het bieden van een podium voor de hele wereld. Dit is Grenswerk. Het gebouw was in aanbouw en ik had een helm op en ik ging hier kijken en er was toen sprake van dat ik hier programmeur zou worden. Maar dat wist toen nog niet iedereen. En toen liep ik hier een beetje rond, die plannen waren al allemaal gemaakt. Dus ja, ik moest het hiermee doen, maar ja, het was een soort ruwbouw. Dus het was op meerdere vlakken spannend op dat moment. Het allereerste moment dat ik hier op deze plek was bij de eerste steenlegging. Dus ik ken het hier nog echt van toen het hier een uitgegraven kuil was. En ik heb het helemaal opgebouwd zien worden. En letterlijk weet ik ook ieder stopcontact dat hier in de muren zit, dat ik daar ja of nee op heb moeten zeggen bijvoorbeeld. Ja, sommigen zitten dan nog op de verkeerde plaats, maar het was heel merkwaardig om dan op een gegeven moment dat gebouw dan echt binnen te lopen. En dan, je loopt dan ergens wat je al heel erg goed kent, maar waar je nog nooit bent geweest. Ja, ik denk dat wij wel een interessante werkverhouding hebben. Wij knallen altijd. Wij zijn best wel intens, denk ik, allebei. En we weten heel goed wat we willen. En wij houden wel van een goede discussie. Om uiteindelijk tot de kern van de zaak te komen. En er komen eigenlijk voor het algemeen hele goede dingen uit. Ja, ik denk dat wij elkaar heel erg aanvullen. Dat we zijn twee totaal verschillende karakters, denk ik. En dat werkt voor ons. Al denk ik dat soms andere mensen wel eens een beetje... Wij zijn er helemaal oké mee al. Ja, andere mensen schrikken soms een beetje van onze dynamiek, zeg maar. Ik denk dat er een heel groot betrokkenheid is bij het team, richting de organisatie, maar ook naar elkaar toe. Met z'n allen willen we hier gewoon iets moois neerzetten voor iedereen die hier naar Grenswerk toe komt. Het is heel gek als de basis van wat je doet er onderuit wordt geslagen. Wat wij doen hier in deze zaal is, je brengt mensen samen die je laat genieten van live muziek. Of dat nu elektronisch is of een band, dat maakt niet zoveel uit. Het is een soort van beleving die je creëert. En als dat niet meer kan, dan dwing je dat ineens tot heel anders gaan denken over de rol die je eigenlijk inneemt. En dat je dan ineens best wel tijd krijgt om opnieuw te gaan bepalen van wie zijn wij, waar staan wij voor, weet je wel, vragen waar je soms
waar je eigenlijk de tijd voor moet maken, maar waar je niet altijd de tijd voor neemt en zeker niet krijgt. Wat heel spannend was en af en toe heel verwarrend en frustrerend ook. Maar tegelijkertijd zijn er ook wel hele mooie dingen uitgekomen. Dus ik kan niet zeggen dat als ik erop terugkijk, denk ik dat we, zeker als wij daar een paar jaar verder zijn, dat gevoel heb ik dat we wellicht heel dankbaar zijn geweest met dit jaar. Dat we hebben gekregen om eigenlijk goed na te denken over waar we nu staan en wat we willen doen. Waar ik eigenlijk trots op ben, is een evenement dat niet is doorgegaan. De Donkere Dagen, dat was een festival dat we hebben opgezet vlak voor kerst. Waarbij we mochten toen 30 man in de zaal hebben, zonder bar. Dus dat is eigenlijk helemaal niks. Je kunt eigenlijk ook helemaal niks mee. Je kunt geen artiesten boeken, je kunt eigenlijk niks bieden. Maar we bedachten, als we nou eens een 5-tal zalen in de stad nemen en die achter elkaar plakken en mensen een route laten lopen door die stad en dan op die manier een soort van festivalervaring bieden, dan lijkt dit tenminste ergens op. Zover waren we al met z'n allen verwijderd van je normale praktijk natuurlijk. Maar ik vond dat wel een goed voorbeeld van hoe je toch vanuit je beperkingen iets moois probeert te creëren. En dat hebben we denk ik op meer vlakken gedaan. Door concerten voor ouderen in verzorgingstehuizen te organiseren. Door een hele reeks masterclasses met lokale helden op te zetten. Check. Goedenavond allemaal, welkom. Wat belangrijk is dat je distributeur langer dan een maand van tevoren de muziek aanlevert. Fijne avond. Wij zijn Bas en Nick van Afterparties. Leuk dat jullie er zijn. En nu vergeet ik waarschijnlijk nog wel een heleboel. We hebben echt best wel veel van dat soort projectmatige dingen gedaan. Waarvan er ook een heleboel in de prullenbak zijn verdwenen. Maar we gelukkig ook toch best wel veel dingen nog hebben kunnen realiseren. Ik denk dat wij voor een stad als Venlo misschien net ook voor dat extra grootstedelijke imago kunnen zorgen. Zowel de dingen die we doen, dus de dingen die we programmeren en de manier waarop we dat doen. Waarbij we ook natuurlijk heel veel aandacht hebben voor wat wel juist heel erg Venlo's is. En dan proberen we een hele goede mix in te maken. Maar in zijn algemeenheid denk ik dat wij toch ons heel erg bewust zijn van het feit dat het heel zinvol is om te investeren in lokale talentontwikkeling. Daar hebben we ook echt stappen gemaakt. Johan noemde net als masterclasses. We hebben op een gegeven moment een project gedaan waarbij we onze studio openstelden waar artiesten dan kunnen komen opnemen. Als je daar heel veel energie in steekt, want die tijd hadden we daarvoor, zie je dat dat ook heel veel oplevert. En wij denken echt dat dat zeker voor de komende jaren is wat we moeten blijven doen. En nu niet langs ons neer moeten leggen van dat was een soort van invulling van deze periode. Nee, het is gewoon ontzettend waardevol om dit te blijven doen. Omdat we daarmee gewoon echt blijven bouwen aan de regionale popcultuur. En we zijn allemaal vroeger voor de eerste keer bij een bandje of bij een DJ of bij iets op een podium geweest wat ons zeg maar heel erg heeft geïnspireerd. En met name die beleving heeft ons geïnspireerd en dat is wat wij doen. We willen belevingen creëren voor zowel publiek als artiesten. En het liefst zonder beperkingen natuurlijk. Dus daar kijk ik het meestal naar uit.